Eigenlijk hadden ze gisteren al weg moeten zijn. De vele honderden fietsen in de fietsenstalling bij het station in Nijmegen. Maar er stonden er te veel. Daarom kregen de fietsers één extra dag om hun fietsen weg te halen. Maar woensdagochtend om 9 uur begon de aanvak dan toch echt met het verwijderen van de overgebleven fietsen. De onderste verdieping van de stalling is inmiddels opgeknapt, dus moest de bovenste laag van de stalling onderhanden worden genomen.